أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vandaag bent u allen hier bijeengekomen voor de inwijding van de moskee in Zion. Allah de Almachtige heeft Jamaat Ahmadiyya Verenigde Staten de kans gegeven om deze moskee te bouwen in een stad die een bijzondere betekenis heeft voor de geschiedenis van de Jamaat. 2 dagen geleden vroeg een journaliste mij waarom deze moskee zo belangrijk was. Ik zei haar dat alle moskeeën voor ons van groot belang zijn. Alle moskeeën zijn belangrijk voor ons. Ze dacht dat ik misschien speciaal voor deze moskee was gekomen. Ik vertelde haar dat ik eerder ook andere moskeeën heb ingewijd. In ieder geval zei ik haar dat deze moskee toch een bijzondere betekenis heeft, omdat het gebouwd is in een stad die door een tegenstander van de islam is gesticht. Degenen die belangstelling hebben voor geschiedenis, zullen proberen de geschiedenis van deze stad op te zoeken. Echter, buiten onze Jamaat weet niemand over de geschiedenis van deze stad of over Dawi. Daarom heeft de Jamaat een tentoonstelling ingericht die de geschiedenis in relatie tot de Jamaat belicht. Degenen die zich hierover interesseren, zullen in zekere mate hun voordeel kunnen doen met deze tentoonstelling. De journalist zal hier morgen misschien ook een artikel over schrijven. In ieder geval, zoals ik al zei, gezien de historische betekenis van deze stad en het feit dat er een valse eiser was die kwaadsprekende taal gebruikte tegen de beloofde Messias, ﷺ, en vervolgens voor de vestiging van de Jamaat hier, zijn allemaal zulke aspecten die elke Ahmadi zijn dankbaarheid aan Allah de Almachtige zal en moet doen uiten. In het licht van de uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam betuigen wij ook onze dankbaarheid aan de mensen van deze stad. Ondanks het feit dat de raad zich aanvankelijk tegen de bouw van de moskee verzette en het voorstel afwees, stonden de mensen van deze stad ons bij en dwongen de raad ons toe te staan een moskee te bouwen. Het is de leiding van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat wie de mensen niet dankbaar is, ook Allah de Almachtige niet dankbaar is. In overeenstemming met deze leiding moeten wij onze dankbaarheid uiten aan die geweldige God die ons in staat heeft gesteld deze moskee te bouwen.
Als zodanig is dit niet alleen een dag van vreugde voor ons Ahmadis, maar het is ook een dag om onze immense dankbaarheid aan God uit te drukken, die ons, samen met de bouw van deze moskee, ook een levend teken van de imam van het tijdperk en de vurige toegewijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft geopenbaard. Ik zal ook enkele aspecten noemen uit de historische verslagen van die tijd. Die licht werpen op de betekenis ervan, de waarachtigheid van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam en de mensen die ervan getuigen. Hoe meer wij onze dankbaarheid uiten, des te groter zullen de zegeningen van de Almachtige God over ons worden uitgestort. En zullen de tekenen van de waarachtigheid van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam aan ons worden geopenbaard. Vandaar dat het uiten van dankbaarheid ons tot getuige van de waarachtigheid van deze tekenen zal maken. Het lijdt geen twijfel dat Allah de Almachtige talloze beloften heeft gedaan aan de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam met betrekking tot de vooruitgang van de Jamaat. Allah de Almachtige heeft de vooruitgang van de Jamaat getoond en zal u de vooruitgang ervan blijven tonen. Wij zullen echter alleen werkelijk getuige kunnen zijn van en deel uitmaken van deze vooruitgang wanneer wij Allah de Almachtige dankbaar worden, handelen in overeenstemming met zijn geboden en de rechten vervullen die wij hem verschuldigd zijn. Er zijn talloze beloften, waarvan wij de vervulling tijdens ons leven hebben gezien. Allah de Almachtige manifesteert de vervulling van elk van zijn beloften op het juiste moment. Als deze moskee geen manifestatie is van de vervulling van zijn beloften, wat is het dan wel? Vandaag stelde Allah de Almachtige de Jamaat in staat om een moskee te bouwen in de stad van een valse eiser en een vijand van de islam, wiens vernietiging 120 jaar geleden was voorspeld door de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, nadat hij er door Allah de Almachtige over was ingelicht. Bovendien had deze tegenstander aangekondigd dat geen enkele moslim de stad zou kunnen betreden totdat hij zich tot het christendom had bekeerd. Dit zijn dus de werken van Allah de Almachtige. Allah de Almachtige bewees de valsheid en vernietigde uiteindelijk zo'n individu die extreem rijk was en grote wereldse achting genoot. Aan de andere kant gaf Allah de Almachtige de middelen om de aanspraak van zijn aangestelde, die uit een klein dorp in Punjab kwam en wiens aanspraak betrekking had op de heropleving van de islam, te verspreiden om 220 landen van de wereld te bereiken. Is dit echter waar onze verantwoordelijkheid ophoudt? Is het voor ons voldoende dat wij een moskee hebben gebouwd in een kleine stad in Amerika en dat de Jamaat vooruitgang heeft geboekt? Zeker niet. In feite heeft Allah de Almachtige de hele wereld tot een arena voor de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam gemaakt. We moeten kleine steden, grote steden en hele landen in dienst stellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Op basis van de middelen die we hebben, lijkt dit een grootse taak. Maar ondanks dit alles was deze taak ons toevertrouwd. En ook dit is een belofte van Allah de Almachtige aan de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam heeft echter verklaard dat al dit werk dat wordt uitgevoerd niets anders is dan onze nederige inspanningen.
Samen met dit, wat we werkelijk nodig hebben, zijn gebeden. Want het is door gebed dat deze taak kan worden volbracht. Daarom moeten wij altijd dit belangrijke aspect in gedachten houden, namelijk ons richten op het gebed. De eigenlijke reden voor het bouwen van moskeeën is om mensen in staat te stellen samen te komen voor het gebed, zodat zij zich 5 keer per dag voor Allah Almachtige kunnen presenteren. Zodat zij regelmatig het vrijdaggebed verrichten en zodat zij te midden van de attracties en bezigheden van de wereld hun gebed niet vergeten. Als wij ons gebed verzaken, zal het bouwen van deze moskee niet meer zijn dan het bouwen van een fysiek bouwwerk. Hoewel we de wereld zullen vertellen dat hier een moskee is gebouwd door de moslims, zullen onze daden in de ogen van Allah Almachtige niet van het niveau zijn dat ons in staat stelt de zegeningen van deze moskee te oogsten. Of om te worden beschouwd als een van de ware helpers van de beloofde Messias ﷺ. De beloofde Messias ﷺ heeft verklaard dat men zijn helper moet worden door constant te bidden, om de vervulling van de zegeningen van Allah Almachtige zo snel mogelijk te zien. Daarom is het tegenwoordig de plicht van ieder van ons om het gebed tot een onderdeel van ons leven te maken. Zodat onze gebeden het stadium van aanvaarding bereiken. We moeten ook onze kinderen de gewoonte van het gebed bijbrengen. We moeten onze gebeden aanbieden op de manier die Allah Almachtige ons heeft geleerd. We moeten oprecht buigen voor Allah Almachtige en hem smeken om verdere overwinningen. Hoe gelukkig zullen zij onder ons zijn die dit alles bereiken en dan getuigen zijn van de zegeningen van Allah Almachtige die neerdalen. Als we de normen van onze gebeden verhogen en ons geloof voorrang geven boven de wereld, dan zullen we de vervulling zien van Allah Almachtige's beloften aan de beloofde Messias ﷺ binnen ons leven. Daarom moeten we de nodige aandacht besteden aan onze eigen omstandigheden. Als we naar deze ontwikkelde landen zijn gekomen, moeten we ons niet verliezen in wereldse ondernemingen. In het recente verleden zijn hier nieuwe asielzoekers aangekomen. Ga niet op in wereldsheid. Elke moskee die hier wordt gebouwd, moet in ons een nieuwe passie, ijver en verbondenheid met Allah Almachtige teweegbrengen. Allah Almachtige zal zijn beloften zeker vervullen. Het mag niet zo zijn dat door onze daden de vervulling ervan wordt vertraagd, of dat ze worden vervuld door anderen, of degenen die na ons komen, terwijl wij verstoken blijven. Allah Almachtige had de overwinning van de islam beloofd aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En wie kon geliefder zijn bij Allah Almachtige dan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam? Hadden zijn vurigheid, nederigheid, vrees en gebeden tijdens de slag bij Badr niet een buitengewoon hoog niveau bereikt? Zijn vurigheid was zodanig dat zijn mantel voortdurend van zijn schouders viel. En toen Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu zei: O boodschapper van Allah, Allah Almachtige heeft overwinning en hulp beloofd. Waarom bent u dan zo rusteloos? Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Allah Almachtige is onafhankelijk.
Zelfs in de overwinning zijn er verborgen voorwaarden. Daarom is het mijn plicht om met grote nederigheid de hulp van Allah, de Almachtige, te zoeken. Toen, ondanks de constante vijandelijke aanvallen bij verschillende gelegenheden, en ondanks dat zij op alle mogelijke manieren schade probeerden aan te richten, schonk Allah de Almachtige een paar jaar later zo'n grote overwinning, waarvan nooit eerder in de geschiedenis iets is gezien of gehoord. Waarbij niet alleen de vijanden die erop uit waren hem van het leven te beroven moslims werden, maar zij werden degenen die van hem hielden en werden een praktisch voorbeeld van degenen die bereid waren hun leven voor hem neer te leggen. Zij bewezen de wereld dat niemand de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon bereiken zonder eerst over zijn dode lichaam te gaan. Echter, de mensen die bestemd waren voor schande en vernedering, Allah de Almachtige vernietigde hen volkomen. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart dat het de smeekbeden waren van degene die zich in God had verloren, die deze revolutie teweegbracht. Vandaag zijn het de gebeden van de ware dienaar, van degene die zichzelf in God verloren had, die op het juiste moment vervuld zullen worden, en de wereld tot de dienstbaarheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zullen brengen. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart echter: zij onder jullie die zich met mij associëren, moeten mij helpen met hun gebeden en daden. Vandaag zitten we in deze moskee voor de inwijding ervan en het heet de Fateh Azim moskee. Deze moskee heeft deze naam gekregen op basis van een goddelijke openbaring en profetie van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Bij het ontvangen van de openbaring van Allah de Almachtige profeteerde de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam de dood van Dawi en verklaarde: dit teken dat wij een grote overwinning zullen zijn, zal zich zeer spoedig manifesteren. En de wereld was er getuige van hoe binnen 15 tot 20 dagen Allah de Almachtige Dawi op vernederende wijze vernietigde. De manier waarop Allah de Almachtige hem voor zijn dood behandelde, vereist een eigen gedetailleerde uiteenzetting. In ieder geval verklaarde de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, toen hij het nieuws van Allah de Almachtige ontving, dit teken als een grote overwinning. Vandaag gaan we het volgende stadium van deze overwinning in door de toewijding van een moskee in deze stad. We waren ongeveer 115 jaar geleden getuige van de vervulling van één aspect van deze openbaring. En vandaag zijn we getuige van de vervulling van een ander aspect. Ongeveer 115 tot 120 jaar geleden publiceerden de seculiere kranten uit die tijd de uitdaging van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam in hun kranten en publiceerden vervolgens ook het nieuws van Dawi's dood. Dit was dus een teken van God Almachtig dat de wereld accepteerde. Ik zal niet veel kunnen behandelen, maar toch zal ik enkele details noemen van het nieuws, zoals gepubliceerd door een krant. Op 23 juni 1907 schreef de Sunday Boston Herald een inleiding over de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, zijn claim en ook de uitdaging die hij had uitgegeven. Het schreef ook over Dawi. Ik zal kort uit die krant citeren. De kop van het nieuwsartikel luidde als volgt: groot is Mirza Ghulam Ahmad, de Messias. Voorspelde zielig einde van Dawi. En nu voorspelt hij plaag, overstroming en aardbeving. Verder staat er: 23 waren de dagen van augustus in 1903 toen Mirza Ghulam Ahmad van Qadian, India, de dood voorspelde van Alexander Dawi, die Elia III werd genoemd, die afgelopen maart plaatsvond. Verder staat er: de Indische heer is al vele jaren bekend in de oostelijke weiden van de wereld. Hij beweert dat hij de ware Messias is die in de laatste eeuwen zou komen. En dat God hem met genade heeft overladen.
Hij kwam voor het eerst onder de aandacht van de Verenigde Staten in 1903 vanwege een controverse met Elia III. Sinds de dood van Dowie heeft de reputatie van de Indiase profeet een hoge vlucht genomen. Want zei hij niet dat de dood van Dowie, die binnen zijn leven zou plaatsvinden, namelijk het leven van de beloofde Messias al-Islam, zou plaatsvinden met grote smart en kwelling? De krant stelt dan verder door het citeren van de beloofde Messias al-Islam: als Dowie zijn bereidheid toont door enig direct of indirect middel de lijsten tegen mij aan te voeren, zal hij de wereld voor mijn ogen met groot verdriet en kwelling verlaten. Vervolgens staat er met betrekking tot de beloofde Messias al-Islam: maar als de heer Dowie zelfs nu niet de moed kan verzamelen om in de wedstrijd tegen mij te verschijnen, laten beide continenten dan getuigen dat ik het recht zal hebben dezelfde overwinning te claimen als in het geval van zijn dood tijdens mijn leven, als hij de uitdaging aanneemt. De pretenties van de heer Dowie zullen zo worden vervalst en bewezen als bedrog, hoewel hij zo hard mogelijk probeert te vluchten voor de dood die hem te wachten staat, zal zijn vlucht voor zo'n wedstrijd niets minder dan de dood voor hem zijn. En onheil zal zijn zaaien zeker overvallen. Want hij moet de gevolgen dragen van het aannemen of het weigeren van de uitdaging. Ik sluit deze korte opmerkingen af met het volgende gebed: O machtige en volmaakte God, die zichzelf altijd heeft geopenbaard en altijd zal blijven openbaren aan uw profeten, geef uw oordeel en toon uw volk het bedrog en de valsheid van Dowie en Pigott, want uw zwakke schepselen die zich hebben overgegeven aan de menselijke aanbidding en vertrouwen op zwakke stervelingen zoals zijzelf, zijn van uw pad afgevallen en dwalen in dwalingen ver van u af. De krant schrijft dan verder: Dowie besteedde aanvankelijk geen publieke aandacht direct aan de uitdaging uit het Verre Oosten, maar op 26 september 1903 zei hij in zijn publicatie in Zion City: mensen zeggen soms tegen me: waarom reageer je niet op zulke zaken? Hij antwoordt: denk je dat ik de muggen en vliegen zal antwoorden? Als ik mijn voet op hen zou zetten, zou ik hen uit hun leven verpletteren. Ik geef ze een kans om weg te vliegen en te leven. Slechts eenmaal liet hij op enigerlei wijze blijken dat hij van het bestaan van Mirza Ghulam Ahmad afwist. Hij noemde hem de dwaze Mohammedaanse Messias. God verhoede. En op 12 december 1903 schreef hij: als ik Gods profeet niet ben, is er niemand op Gods aarde die dat wel is. In januari daaropvolgend schreef hij: mijn deel is het volk uit het oosten en het westen, uit het noorden en uit het zuiden te halen, en in deze en andere steden van Zion te vestigen, tot de tijd komt dat de Mohammedanen zijn weggevaagd. Dit is wat Dowie had verklaard. De krant schreef toen verder, waarop Mirza Sahib hem op strenge wijze uitdaagde om tot God te bidden dat van ons tweeën degene die de leugenaar is het eerst mag omkomen. Dowie stierf terwijl zijn vrienden van hem wegvielen en zijn fortuin slonk. Hij leed aan verlamming en krankzinnigheid. Hij stierf een ellendige dood, met Zion City verscheurd en gerafeld door interne spanningen. Mirza Sahib kwam naar voren en verklaarde dat hij deze uitdaging of voorspelling heeft gewonnen. En hij vraagt elke zoeker naar de waarheid om de waarheid te accepteren, zoals hij die heeft aangekondigd. Hij beschouwt de tegenslagen die zijn verrader in Amerika zijn overkomen als bewijzen van goddelijke wraak, vermengd met goddelijk oordeel. Maar zoals een volgeling zegt, het is niet om te juichen over een gevallen vijand dat we verwijzen naar bepaalde omstandigheden in Dawis leven. Zoiets is het vers verwijderd van onze ideeën.
Het is alleen ter bevordering van de waarheid dat wij deze feiten publiceren. De heilige godsdienst van de islam leert ons ongetwijfeld de fouten van de doden niet te vermelden. Maar dit betekent niet dat feiten moeten worden verzwegen wanneer hun bekendmaking in het belang is van de maatschappij en een dienst aan de mensheid, de waarheid en God. De krant vermeldt dan verder de volgende woorden van de Ahmadi, door Dawi onheil over zijn hoofd te brengen en uiteindelijk in zijn vroegtijdige dood teweeggebracht met verdriet en kwelling, heeft Almachtige God zijn oordeel gegeven, precies zoals hij zijn boodschapper 3 of 4 jaar had meegedeeld. Dit was een voorbeeld uit een krant die zij hebben gepresenteerd. Dit was inderdaad een overwinning en een bewijs van de waarachtigheid van de beloofde Messias, ﷺ. Echter, zoals ik al zei, de missie van de beloofde Messias ﷺ is zeer uitgebreid. En dit is slechts de vermelding van een overwinning op één front. We zullen pas echt geluk en vreugde vinden wanneer we de hele wereld in dienst stellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Om dit te bereiken moeten we nieuwe wegen zoeken om de islam te propageren naast de voltooiing van deze moskee. We moeten de argumenten van de Messias van Mohammed sallallahu alaihi wasallam aan de wereld presenteren. Meer dan ooit moeten wij onze acties en spirituele staten verbeteren. Zoals ik al zei, vond de ware grote overwinning plaats bij de verovering van Mekka. Hebben de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de rechtgeleide kalifen of de moslims die daarna kwamen, na de verovering van Mekka hun inspanningen om de islam te verspreiden gestaakt? Hebben zij niet alles in het werk gesteld om de boodschap van de islam te verspreiden naar alle uithoeken van de aarde? Hebben zij geen landen veroverd door middel van oorlogen? Inderdaad, oorlogen vonden plaats, maar oorlogen werden niet gevoerd om de islam te verspreiden. Veeleer werden harten gewonnen die massa's mensen naar de islam brachten, die bereid waren offers te brengen. Daarom moeten we de overwinning die de beloofde Messias ﷺ heeft behaald in de toekomst voortzetten door de islam te propageren en te bidden. De volgelingen van de beloofde Messias ﷺ worden gerekend tot de mensen van de laatste dagen, die samen zouden komen met degenen die voor hen kwamen. Hebben zij die voor hen kwamen opgehouden met het verspreiden van de islam en het hervormen van hun geestelijke en morele toestand? Hebben zij hun normen van aanbidding verlaagd? Zolang deze eigenschappen in de moslims bleven, bleef de islam vooruitgang boeken. Pas toen de wereld voor hen belangrijker werd, begonnen de moslims met verval te kampen. Hun normen van rechtschapenheid begonnen te dalen en hun achting voor aanbidding bleef afnemen. Maar omdat het de belofte van Allah Almachtige aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was dat deze godsdienst gevestigd zou blijven en kracht zou krijgen tot de dag des oordeels, zond hij in de laatste dagen de beloofde Messias en Mahdi alayhi salam. Na zijn komst informeerde de beloofde Messias alayhi salam de wereld over zijn komst. En ondanks dat hij niet over voldoende middelen beschikte, bereikte zijn boodschap Europa en Amerika en vele andere landen. Met betrekking tot Dawi zijn wij getuigen van de glorie waarin de boodschap zich heeft verspreid. Het zaad dat door Allah Almachtige via de beloofde Messias al-Islam is geplant voor de herleving van de islam, blijft groeien en verspreidt zich met zoveel glorie over de hele wereld. Allah Almachtige deed talloze beloften aan de beloofde Messias al-Islam en openbaarde hem: God zal u niet in de steek laten. God zal u buitengewoon respect schenken. De mensen zullen u niet redden, maar ik zal u redden. Allah Almachtige heeft de beloofde Messias al-Islam ontelbare beloften gedaan, zoals deze. En de 133-jarige geschiedenis van de gemeenschap is een testament van hoe Allah de Almachtige deze beloften blijft vervullen. Vandaag de dag heeft de gemeenschap zich verspreid
over 220 landen van de wereld. En dit is alleen te danken aan het feit dat Allah de Almachtige de middelen verschafte om haar boodschap te verspreiden. Vandaag de dag erkent de wereld Mirza Ghulam Ahmad van Qadian als de beloofde Messias en Mahdi. De beloofde Messias salam daagde al zijn vijanden uit en zij hadden geen andere keuze dan te vluchten of de ondergang en vernietiging door de handen van Allah de Almachtige tegemoet te zien. Inderdaad, de tegenstand tegen de gemeenschappen van profeten houdt niet op, maar de vijand kan nooit zijn doel bereiken. Hetzelfde gebeurt met de Ahmadiyya-gemeenschap. De vijand zet al zijn middelen en kracht in om een einde te maken aan de gemeenschap en blijft dat zelfs nu doen. Degenen met een zwak geloof vallen soms ten prooi. Maar als we er één verliezen, schenkt Allah de Almachtige ons er duizenden voor terug. Dus als onze claim oprecht uit het hart komt en we verkondigen dat Hazrat Mirza Ghulam Ahmad van Qadian de beloofde Messias en Mahdi is, wiens komst door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is voorspeld, dan moeten we al onze vermogens aanwenden om helpers van deze Messias en Mahdi te worden. We moeten hetzelfde voorbeeld tonen dat ons door de metgezellen is gegeven. Het is onze verantwoordelijkheid om alle moslims onder één geloof te brengen en hen te ontdoen van al hun vernieuwingen in het geloof en ook de prachtige leer van de islam te brengen aan alle niet-moslims, zodat zij aanbidders van de ene God worden en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam groeten. Alleen dan zullen wij recht doen aan onze belofte van trouw aan de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Anders is onze belofte leeg. Om dit te bereiken, moeten wij onze normen van aanbidding verhogen. Zo niet, dan is het bouwen van moskeeën zinloos. Maar we kunnen dit alleen bereiken als we het doel van ons leven erkennen. Wat is het doel van ons leven? De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt: de mens kan zichzelf niet het doel van zijn leven aanwijzen. Het is God die de mensheid heeft geschapen. En hij zegt: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Dat is, ik heb de mens en de djinn geschapen, opdat zij mij zouden aanbidden. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam heeft dit vers vaak toegelicht. Bij één gelegenheid, terwijl hij dit vers toelichtte, verklaarde de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam: het ware doel van de schepping van de mens is om zijn schepper te erkennen en hem te gehoorzamen, zoals Allah de Almachtige verklaart: Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. En ik heb de djinn en de mensen slechts geschapen opdat zij mij zouden aanbidden. Toch is het jammer dat de meerderheid van de mensen die in de wereld komen, nadat zij volwassen zijn geworden, in plaats van hun plichten te begrijpen en zich te richten op het doel van hun leven, God verzaken, naar de wereld neigen en zo gecharmeerd raken van de rijkdom en de eer van deze wereld, dat er heel weinig ruimte overblijft voor God. In feite is Hij helemaal niet in het hart van velen. Ze gaan op in deze wereld en verliezen zichzelf erin. Ze weten helemaal niet of er wel een God is. Natuurlijk worden zij zich hiervan bewust wanneer degene die de zielen grijpt, komt om hun ziel weg te nemen. Dat wil zeggen, wanneer de tijd van de dood aanbreekt. Wij, die beweren de imam van deze tijd te aanvaarden, zouden niet zo moeten leven. Wij moeten recht doen aan deze aanbidding door ons voortdurend in te spannen om het doel van dit leven te erkennen. Alleen wanneer wij ernaar streven om de hulp van Allah te verkrijgen in onze inspanningen, zullen de mensen aandacht besteden aan deze prachtige moskee. Alleen dan zullen wij werkelijk in staat zijn om de boodschap van de islam verder te verspreiden.
En alleen dan zullen wij in staat zijn om de missie van de beloofde Messias al-Islam te vervullen. En dit zal niet mogelijk zijn totdat we de rechten van onze aanbidding vervullen. Daarom moet elke Ahmadi hierover nadenken en streven om dit tot een onderdeel van hun leven te maken, waarbij zij recht doen in hun aanbidding, zodat zij hun leven in deze wereld en de volgende kunnen verfraaien, terwijl zij de zegeningen van Allah Almachtige ontvangen. Daarom zal de opening van deze moskee vandaag alleen groot zijn als we inzien wat het ware doel van ons leven is. Anders zijn er talloze moskeeën in de wereld die mooi en voortreffelijk zijn, maar degenen die erheen gaan vervullen niet het doel van hun leven. Aanbidding houdt niet alleen in dat de 5 gebeden of enkele gebeden worden verricht door eenvoudigweg de fysieke bewegingen van het gebed te doorlopen. Aanbidding betekent veeleer dat men recht doet aan zijn gebed en het op een uitstekende manier aanbiedt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg iemand op zijn gebed 3 of 4 keer te verrichten, omdat hij vond dat hij het gebed niet naar behoren verrichtte en het ook niet op de uitstekende manier aanbood die daarbij hoort. Daarom moet men het gebed aanbieden terwijl men er recht aan doet. Alleen dan kunnen we de nabijheid van Allah Almachtige bereiken. En onze gebeden zullen alleen geaccepteerd worden als men ook de rechten van de schepping van Allah Almachtige vervult. Allah Almachtige verklaart dat de gebeden van degenen die zich de rechten van anderen toe-eigenen, het middel van hun vernietiging worden en op hun gezicht worden teruggeworpen. Ons doel is dus de moskeeën te vullen en dit te doen in overeenstemming met de geboden van Allah Almachtige om zijn welbehagen te bereiken. Wat wilde degene die de beloofde Messias al-Islam uitdaagde? In de naam van de religie wilde hij het bestuur over de wereld. Om dit te bereiken gebruikte hij de naam van de beloofde Messias al-Islam en deed hoge beweringen dat hij dit en dat zou doen met de Messias van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, zoals ik zojuist heb geciteerd uit een krant. Toen de beloofde Messias al-Islam hem uitdaagde tot een gebedsduel, werd zijn einde duidelijk. De wereld was getuige van de vernedering en schande van Dawi in elk opzicht. Er werd zo'n duidelijk teken geopenbaard dat de kranten geen andere keuze hadden dan het te accepteren. En er was geen alternatief dan Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam als groot te verklaren. Maar moeten we alleen een gedenkwaardige moskee bouwen en tevreden zijn terwijl we ons verheugen over deze grote overwinning? Zoals ik al zei, hebben we de vruchten van de beloofde Messias al-Islam geplukt en blijven we dat doen. Maar de beloofde Messias al-Islam leidde zijn volgelingen om de paden te bewandelen die het mogelijk maken om een relatie met Allah de Machtige te ontwikkelen. De beloofde Messias al-Islam deed deze uitdaging niet alleen om hem te vernietigen. Het was veeleer om de grootsheid van de islam te vestigen, om de wereld onder de banier van de islam te brengen en om te laten zien dat nu de suprematie van de Messias van Mohammed sallallahu alaihi wasallam op aarde zal worden gevestigd, die de banier van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou opheffen en de soevereiniteit van de ene God in de wereld zou vestigen. Het is dus onze verantwoordelijkheid als degenen die zich toeschrijven aan de Jamaat van de beloofde Messias al-Islam, dat wij de boodschap van de Messias die in de umma van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is gezonden, naar alle uithoeken van dit land verspreiden. Wij moeten hun de eenheid van God bewijzen, maar dit zal alleen gebeuren wanneer wij zelf een band met God Almachtig smeden. Wanneer wij uitblinken in onze rechtschapenheid. De beloofde Messias al-Islam zegt: het is in het bijzonder de plicht van mijn gemeenschap om rechtvaardigheid aan te nemen, vooral gezien het feit dat zij zich associëren met en trouw zweren aan een man die beweert van God aangesteld te zijn. Op deze wijze zullen zij verlost worden van de verschillende vormen van kwaadaardigheid, wrok, het associëren van partners met God en wereldse gehechtheid die hen kunnen plagen. Het is dus van vitaal belang zijn innerlijk te zuiveren en wanneer men zijn innerlijk zuivert, zal gerechtigheid in hem worden ingebracht. Dan zal de wereld zien dat tekenen na tekenen zich blijven manifesteren
En het is juist deze toestand die de weg zal banen naar verdere overwinningen, als God het wil. Het is deze toestand die ons de realiteit van deze grote overwinning zal tonen. Dus, o dienaren van de Messias van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, elk teken van overwinning moet een verandering in ons teweeg brengen. Zweert daarom dat vandaag de dag is waarop een grote geestelijke revolutie in ons tot stand zal worden gebracht. En het zou moeten dienen als een dag van het tot stand brengen van een geestelijke revolutie in onze kinderen en onze nakomelingen. En dat zou ook zo moeten zijn. Hoe zou anders de vernietiging van Dawi of het feit dat de mensen van deze stad hem niet kenden en dat wij hen daarvan bewust hebben gemaakt, van enig nut voor ons zijn? Het zal alleen van nut zijn wanneer wij bij het behalen van deze grote overwinning een buitengewone transformatie in ons teweeg brengen en onze landgenoten en de rest van de wereld in de dienstbaarheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam brengen. Wanneer zij overtuigd raken van de eenheid van God en bereid zijn elk offer te brengen. Mogen Allah de Almachtige ons en onze nakomelingen in staat stellen deze staat te bereiken. Zij schreven details op over de moskee, waarvan ik sommige al heb genoemd, en de overige zal u in de toekomst te horen krijgen. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر